Goedemiddag, dames en heren. Daar ben ik weer. Het gaat natuurlijk meer over een update over wat er gisteren gebeurd is. Zoals u heeft kunnen vernemen in de pers. Er was een positieve iemand op een vlucht vanuit Nederland. Misschien dat ik daar iets over vertel. U weet dat er genoeg te doen was over de soort testen met PCR's. De PCR is een test die gaat over het detecteren van de virus in het lichaam. Het verschil zit hem in dat je dat kunt doen op verschillende soorten materiaal van het menselijk lichaam. De gouden standaard is dat je dat afneemt van een keel-neusuitstrijk, diep achter in de keel, diep achter in de neus. Want daar is de concentratie van het virus het hoogst. Daar heb je het meeste kans dat als je de test daarop doet, op dat soort materiaal, dat je grootste pakkans hebt om dat virus inderdaad te vinden. Er zijn andere methodes die je kunt gebruiken. Je kunt speekselafname doen. Je kunt ook die gorgeltest doen. Wat is nou die gorgeltest? Dat je je mond spoelt met zout water, met fysiologisch zout. Maar u begrijpt natuurlijk, als u dat doet, dan verdunt u eigenlijk het materiaal. En als het materiaal verdund is, en daar wordt de test op gedaan, maar dan is de sensitiviteit, dus de gevoeligheid van die test, is iets minder. Gouden standaard is daarom toch die neuskeeluitstrijk. Nou, dat iets minder sensitiviteit. Misschien maakt het niet zoveel uit als je bijvoorbeeld in Duitsland woont of in Nederland woont, want het gaat over ook de consequenties voor de public health, voor de gemeenschap als geheel. Als er al wijde verspreiding is van het virus, dan maken die 10, 20, etc. extra die je mist niet zoveel uit. Maar in onze situatie is dat anders. In onze situatie hebben we met elkaar bewerkstelligd dat we minimaal 0 tot nauwelijks transmissie hebben op het eiland. En in dat soort gevallen maakt het wel degelijk uit. Elke ene geval die je mist, dat kan best de reden zijn voor het ontstaan van lokale transmissie. Dus je wil wel degelijk zorgen dat je zo'n sensitief mogelijke test hebt. Dat is de situatie nu en dat is de reden waarom wij zeggen, liever geen gorgeltest, doe gewoon die neuskeeluitstrijk. We weten dat het een vervelender test is, maar het is wel secuurder, het is wel betrouwbaarder. Dat is de reden daarvoor. Nou, wat heeft dat te maken met het geval van gisteren? Een van de vliegmaatschappijen heeft aangegeven dat het niet gelukt is om iedereen bij tijds te vertellen dat die gorgeltest niet geaccepteerd is. Ze zijn het wel verteld, hadden die gorgeltest al gedaan. En de maatschappij heeft de personen die het betroffen aangeboden om de dag van het vliegen, die ochtend, toch de neuskeeluitstrijk af te nemen op Schiphol. En dan zouden ze die uitslagen zorgen dat wij die zouden krijgen, in ieder geval voor aankomst van het vliegtuig hier. Dat is dus een eenmalige iets ter overbrugging van die kleine groep mensen. Nou, dat is inderdaad wat er gebeurd is. Blijkt dat 1 persoon positief is. Of die persoon wel of niet gegorgeld heeft daarvoor, dat vertelt het verhaal niet. Ons is medegedeeld door de luchtvaartmaatschappij dat het om die reden werd aangeboden. Dus wij namen aan dat het iemand is die wel gegorgeld heeft. Of dat wel of niet zo is, dat laat ik in het midden, weet ik niet. Het kan best zijn van niet. Maar wat belangrijk is dat hij getest is met een adequate PCR. En daaruit blijkt dat hij positief is. Nou, wat heeft dat voor consequenties? Die meneer is meteen geïsoleerd. We zijn zelf aan boord geweest. We hebben kunnen zien dat iedereen een mondkapje op had. Met de crew gesproken. Iedereen heeft gedurende de hele vlucht een mondkapje op gehad. De persoon zelf is niet ziek, die heeft geen symptomen. De kans dat hij het verspreidt, en zeker met die mondkapjes op, is heel erg klein. Toch is hij natuurlijk geïsoleerd en hij wordt hier in een quarantainehotel. Heeft hij een plaats en hij wordt daar geïsoleerd totdat hij genezen is of negatief test. De mensen die om hem heen zaten, dus 2 rijen achter, 2 rijen voor en daarnaast, dat is protocolair. Dat zijn de mensen die wij toch apart hebben genomen, hebben uitgelegd. Deze mensen die worden dagelijks gemonitord. Ze zijn niet allen op Curaçao gebleven. Een deel is doorgereisd naar Bonaire. Omdat Bonaire wat strikter is en daar quarantaine oplegt, hebben een aantal besloten dat ze dan gewoon teruggaan naar Amsterdam. En een aantal van ze die zijn hier gebleven en die monitoren we dagelijks. Dus het is wat dat betreft is het beperkt gebleven, de schade. De persoon zelf is gedetecteerd en meteen geïsoleerd. De mensen eromheen, de kans dat zij besmet raken is heel erg klein. Nogmaals, iedereen heeft mondkapjes op gehad en de persoon zelf was niet ziek. Dus de kans voor verspreiding is heel laag.
En die worden toch gemonitord. Ik hoop dat ik het goed heb uitgelegd en dat het duidelijk is. Nog één ding, u volgt de kranten en de berichten ook. U weet dat de situatie op Sint Maarten zorgwekkend is. Het aantal besmettingen die gerapporteerd zijn, die neemt toe. En wat daar vervelend aan is, het gaat niet alleen om importgevallen. Het gaat juist om mensen die geen duidelijke link hebben met reizen, geen duidelijke link hebben met mensen die gereisd hebben of dan geïmporteerd zijn geweest op Sint Maarten. En dan lijkt het op dat er toch wel een wijder verbreide transmissie is binnen de gemeenschap zelf. En als dat aan de hand is, dan moeten wij ons beleid naar Sint Maarten toe herzien. Dus dit is nog geen officiële aankondiging, maar ik wil u al een heads-up geven. Het zit er aan te komen dat de grenzen met Sint Maarten wel weer gesloten zullen worden, zoals dat ook in het begin van de periode met coronavirus is gebeurd. Ik hoop u genoeg te hebben geïnformeerd. Ik laat het voorlopig hierbij. Ik wens u een goed weekend. Tot ziens.